We hebben twee dingen verteld. We hebben nog eens gestipuleerd wat het doel was om hier de Floriade te organiseren in de regio Venlo. En dat doel was om die regio op de kaart te zetten. Nou, dat is gelukt. We hebben geconstateerd dat er een behoorlijke spin-off is van het fenomeen Floriade. Mensen hebben, en dat hebben we voor zich naar beneden bijgesteld, voor zo'n 350 miljoen euro in onze regio besteed. Voor alles en nog wat gekocht, gelogeerd. De eerdere inschatting van de Rabobank was zelfs meer dan 400 miljoen. Maar we hebben het maar een beetje naar beneden bijgesteld. De exacte cijfers komen nog, als ook de bedrijven hun jaarcijfers hebben afgesloten. Er is voor 300 miljoen versneld geïnvesteerd. Er zijn ongelooflijk veel internationale journalisten geweest bij de opening van de Floriade. Er zijn handelsmissies geweest, contacten gelegd. En voor het eerst vond de Floriade plaats, niet in de periferie, maar in het centrum van Europa, buiten de Randstad. En ik heb zelf persoonlijk heel veel mensen gesproken uit de Randstad die naar de Floriade zijn gegaan en heel enthousiast van terug zijn gekomen. Dus we hebben te maken met iets wat we over 10 jaar ons nog weten te herinneren. Maar dan in hele positieve zin, omdat er veel effecten zijn rondom investeringen in dit gebied. We hebben de Floriade BV, de directie, gevraagd, nu de Floriade is afgenomen, om ook met cijfers te komen over de inkomsten en uitgaven, maar met name om de inkomsten. Want het was natuurlijk heel belangrijk om te kijken, wat zijn nou de inkomsten? Nou, uit mijn hoofd zeg ik dat ten opzichte van hetgene wat begroot was, er 7,5 miljoen minder is binnengekomen door de ruim 2 miljoen bezoekers. En waar ligt dat aan? Dat ligt aan waarschijnlijk een wat lagere opbrengst per kaartje. Mensen hebben hier op het terrein minder besteed, dus veel meer dan ingeschat hun eigen boterhammen meegenomen. Dat zou te maken kunnen hebben met de economische crisis. Er is ook minder geparkeerd. Mensen zullen ook meer gebruik hebben gemaakt van arrangementen met bussen en met openbaar vervoer en met de trein. Dat zijn de drie dingen. En wat natuurlijk ook meespeelt, we hebben weliswaar die 2.050.000 bezoekers gehad. Maar het was wel een van de meest slechte zomers. En dat heeft zich ook vertaald in dat getal. Mogelijk hadden we aanzienlijk meer bezoekers gehad als die zomer beter zou zijn geweest. Tegelijkertijd zijn er wat meer uitgaven gedaan. Ook om te proberen via marketingactiviteit toch nog meer bezoekers te krijgen. Nou, dat betekent totaal een tekort van afgerond voorlopige cijfers, dus nog geen accountantsverslag en het boekjaar loopt tot en met 31 mei. Een tekort van 9 miljoen euro op de koude exploitatie. Dat is één. Afgesproken is, en dat vind ik ook wel uniek, dat die Floriade plaatsvindt op een terrein waar straks een duurzaam bedrijventerrein kan worden gerealiseerd. Dat bedrijventerrein neemt investeringen over. Dat waren afspraken, dat zit ook in de begroting, dat was 10 miljoen. Daar is geen discussie over mogelijk. Dat zijn de wegen, de rioleringen, kortom, meer nog dan het bouwrijp maken van het hele gebied. De directie van de Floriade die zegt, ja kijk eens, we hebben nog wel een aantal investeringen gedaan, die kunt u best overnemen. En dan kunnen we daarmee het tekort van die 9 miljoen kleiner maken. Dat vinden wij een reëel te onderzoeken mogelijkheid. Maar we hebben tegen de gemeenteraden gezegd, dat doen we wel op een volstrekt transparante manier. Dat betekent dat daar taxatierapporten aan ten grondslag moeten liggen. We moeten gewoon zorgen dat we dat kunnen inpassen in de verdere ontwikkeling van dit duurzame bedrijventerrein. En dat heeft dus ook een relatie met de grondexploitatie. Er staan hier nogal wat paviljoens is achtergebleven. Er is hier ook een soort theater. Nou, de vraag is nu, moet je alles afbreken
Of zeg je, we kunnen dat inpassen en geschikt maken voor de toekomstige bedrijven die zich hier gaan vestigen. Nou, als je dat doet, is het nog maar de vraag of je een deel van die investering kunt overnemen. Want het heeft wel een relatie ook met een vierkante meterprijs die je moet berekenen voor het verkopen van de 66 hectare bedrijventerrein die hier ligt. Tegen de gemeenteraden hebben wij als regio gezegd en als vijf colleges, wij voeden niets voor een vorm van doelredenering waarbij je het resultaat oppoetst door de investeringen automatisch maar over te nemen en te zeggen, nou, daar gaan wij een bedrag voor betalen en dat kun je aftrekken van die 9 miljoen. We zijn best bereid om daar serieus naar te kijken en we zijn ervan overtuigd dat je een deel van de investeringen ook kunt overnemen en misschien dat je daarvoor een deel ook wel geld tegenover kunt zetten en daarmee kun je het tekort verlagen, maar hoeveel dat is, ja, dat laten wij even over aan deskundigen, aan de taxateurs en ook aan degene die straks Krimpark moeten gaan verkopen. En dat is op dit moment de discussie die we hebben met de Floriade BV en daar zullen we dan 31 mei 2013 uit moeten zijn. En dat betekent dat de gemeenteraden bij benadering omdat gemeenteraden, gemeenten garant staan voor de tekorten, of een tekort moeten nemen. Maar waarschijnlijk zal dat tekort vanwege die investeringen wel minder zijn, substantieel minder zijn dan die 9 miljoen.